Fidelia Grand Galong, ambassadeur van Suriname, residerende in Ghana, heeft vandaag enkele Surinamers die in het Afrikaanse land wonen ontvangen. De ambassadeur heeft de vorige week haar geloofsbrieven aangeboden aan de president van Ghana. Als we praten, hebben we twee Surinamers me vandaag bezocht. De Surinamers die hier wonen willen ook heel graag een samenwerking met de ambassade. Weliswaar zijn het onze Surinamers in diaspora, Nederland, maar bij ons gaat het erom. Het zijn Surinamers die Suriname praten of welke taal dan ook van Suriname praat. Dus wij kijken daarnaar. En die Surinamers willen heel graag ook hun bijdrage leveren. En wij zullen in dat diaspora-beleid van de regering, daar zullen wij ook aan inhoud aan geven. Want wanneer we praten, dan praten we niet over Nederlanders of Amerikanen. We praten over Surinamers in diaspora. En die hun bijdrage kunnen leveren met de netwerken die ze al hebben. Ambassadeur Grand Galong geeft verder aan in welke branche de Surinamers zitten die het bezoek hebben gebracht en wat zij daaruit wensen te halen. Ze zijn meer in toerisme. Ik heb kennis gemaakt met tour operators, entertainment. De mensen die mij hebben bezocht vandaag, de naam van die heer ben ik vergeten hoor. Een entertainer die... wil hier, gaat hier optreden en heeft een bezoek gebracht aan de ambassadeur. Hij en zijn promotor. Morgen zullen ze komen, want die promotor van hem is ook een Surinaamse interviewer die in Nederland gestationeerd is. Maar net wat we hebben afgesproken, we praten over de Surinamers. Dus voor Taki in Beretor. We gaan praten over Suriname-Ghana-relatie. Dat is waarvoor we hier zijn. Het volledige interview met ambassadeur Grand Galong kunt u aanstaande woensdag volgen in het programma In Gesprek Met. Dat wordt uitgezonden om 5:00 's middags op ATV 12.1.